je er zin aan? Ja! Gaan we er wat moois van maken? De meeste mensen zullen bij reetrieden benamelijk denken aan de lange baanwedstrijden. Maar West-Friesland is net alleen nog maar op zoek naar goede lange baantalenten. Ook op ijshockey, shorttrack en zelfs op kunstdrie-kwaliteiten wordt let. We beginnen met het eerste proefje. Dat ga ik aan jullie voordoen. En dan mogen jullie in een rijtje gaan staan en dan gaan jullie één voor één achter mij aan. Ik let erop of ze een beetje krachtig zijn, een beetje explosief. En of ze behendig zijn, of ze wendbaar zijn. Dat is wel voor kunstschaatsen een van de grootste pijlers, denk ik. Ja. Als je over de wat bredere linies sjoggen, dan zie je toch dat de schaatsport als wedstrijdsport aanneemt. En wij denken, want dat is mij heel veel talenten gebeurd, dat ze op iets latere leeftijd, tussen 11, 12, 13 jaar, oerstappen of een schaatsport erbij doen. En uiteindelijk dan, een nieuwe Sven Kramer worden. En hoe gaat het tot nu toe? Wel goed, alleen het ijs is heel glad, dus ik glij elke keer uit. En je hebt nu al een paar oefeningen gedaan. Zitten er ook hele moeilijke bij? Nou, je moest hier dan rondjes gaan schaatsen in en dan mag je 1 stukje hard en daarna moet je blijven zitten. Dat vond ik wel een beetje lastig. Snijn 18 maart binnen de finales van de Retreat Battle en dat wordt nog een hele strijd. Wat ik hier had, verbaast mij eerlijk gezegd, want die band zit er net op een vereniging. Maar daar zitten wel echte talenten bij, ja zeker.